We zijn er! Ben je er klaar voor om zijn geheim te ontdekken? Zeker weten? Ja? Laat maar doen! Hallo jongens, welkom terug. Ik ben Albert, vandaag gaan we Hello Neighbor of wat 3 spelen. Maar ik heb jullie de vorige keer gezegd, ik ga deze game nooit meer in mijn leven spelen, maar ik heb me eventjes vergist. Ik ga het nog een keer spelen, ik weet nu een makkelijker manier om daar naar boven te komen. Deze video ben ik niet meer de slachtoffer. Ik was altijd de slachtoffer hierbij, maar Hello Neighbor, nu ben jij de slachtoffer. Niet zo genoeg. Oké. Laten we die gast naar pakken. Nee, we gaan hem niet pakken. We pakken deze appel hier. Ik heb die vuilnisbak nodig. Ik heb hem nodig. Oké, nu zal ik gewoon dit hier inbreken. Zo. 1, 2, 3. Oké, snel. Dit hier. Nu, snel naar buiten. Snel naar buiten, jongens. Hef me. Maar ja, ik ben niet bang. Ik heb mijn headset niet aan. Als ik mijn headset aan heb, dan ben ik altijd bang van Hello Neighbor. Ik was net de slachtoffer. Echt slecht. Waar is die vent nu? Waar is hij? Oké, jongens. Jullie weten hoe dit moet. Wow. Ik vloog. Awesome. Dat was cool. Ik vlog ineens. En die box dus ook. Ik ga nog eens proberen. Oh, wat betekent die bliksemschicht? Die net daar aankwam. Betekent dat hij naar buiten komt of zo? Of betekent dat niet? Oké, 7 voorzichtjes zijn hierbij. Oké, jongens. Ik ben al super snel naar boven gegaan. Hey! Oké, deze sprong mag ik halen. Kom op, Transformers. You can do this. Ah, Benno. Yes, we zijn er. First try. Yeah, man. Ik ben super blij. Yes. Woo. First trial. En we zijn er gewoon direct. Awesome. Echt awesome. Oké, jongens, we zijn er. In 1 keer al geraakt. First trial. Can you believe that? First trial direct gehaald. Waarom ben ik de slachtoffer? Aan mijn nek. Jij gaat eraan. Ik was net het slachtoffer van een nekraakje. Maar zometeen ben jij het slachtoffer van... Van het huilen dan. Ik weet wat het einde is. Heb ik alles gezien? En ik wil hetzelfde dus ook halen. Kijk maar wel langs hier. Oké. Okay. Let's go now. Waarom gaat hij naar boven? Dat is niet in jouw kamer. Normaal gezien ga je nooit in je leven naar boven en nu ga je wel. Hello neighbor. Yes, mijn nek is gekrekt. Jij gaat eraan. Jij gaat er gewoon puur aan. Ik pak dit hier. Omdat ik het kan. Ah. Ik heb niets. Echt. Echt waar. Je verpest mijn reputatie wel eens, maar ik heb je echt nodig. Oh nee, heeft me gezien. Ik kon het niet zo goed zien, want binnen zijn kamer is het echt altijd donker. Dus ik ga nu weer alles naar binnen. Oh, hij zag me. Nee, jongens, dit gaat echt niet goed gaan als hij me ziet. Je kan dus echt niet achter me aangaan. Ik ga weer al in zijn huis proberen te gaan. Back in his house. Er terug in. Waarom? Weet je wat de vorige keer ook was? Ik zat in een kast verstopt.
En hoe kan hij me eruit pakken? Hij pakt me en doet de kast open. Hij pakt me. Mijn lampen staat uit. Echt raar. Oké, dit heb ik al. Eerste fase heb ik al gehaald. Naar die overkant jumpen. Waarom sluit je de deur? Echt niet cool, man. Echt niet cool. Oké, deze heb ik niet meer nodig. Dan zal ik van langs hier een box pakken. En je gaat er zelf in staan of zo? Ja, hij staat... Wat was dat in godsnaam? Jij bent het nu. Wat wil je van me? Wat wil je van me? Ik heb niks misdaan. Kan ik hem killen? Zeer voorzichtig zijn nu, jongens. Ik ben nu echt super bang. Ik ben dichtbij. Nu moet ik gaan. Oké, dat was raar. Deze openen. En nu gaan we direct looten. Oké, daar naar onderen. Ik weet een super makkelijke weg nu. Ik weet een super makkelijke weg om... Welke zal ik nu wegsmijten? Deze box hier. I need your keycard. De meeste mensen zeiden ook dat ik deze nodig heb, maar ik weet niet waarom. Voor een deurtje of zoiets, maar niet voor welke deurtje, dat weet ik niet. Ik zal even proberen... Ik zal een andere mogen wegsmijten. Nee, deze. Oké, ik smijt je weg, want ik weet hoe je dit haalt. Of ik laat het maar pakken. Makkelijker manier. Oké, jongens. Bijna gehaald. Of toch niet? Ik smijt deze nu in. Zo, en nu dit hier. Hoe weet hij waar ik ben? Hoe weet hij dat? Oké, gozer, maar je kan toch niet naar boven komen, hè? Oké, nu ben ik bij de meest verraderlijkste plaats ooit, jongens. Maar ik weet hoe je naar boven geraakt. Oké, hier eentje. En nu... proberen naar boven! En nu dan. Bijna gelukt dan. Bijna. Oké, ik ga nog wat boxen gaan pakken daar beneden. Of, ja, laat maar pakken. Oké. Blijf tryen totdat ik er ben. Bijna! Bijna! Man! Oh no! Bijna al... Kom op. Dit is meer een nachtmerrie in plaats van... Alpha heet deze stad. Maar dit is meer een nachtmerrie. Kom op. Yes! Ik ben erin! Jij bent de slachtoffer nu. Ik ben zo blij. Hoe kan het zijn dat ik dit in één keer bijna heb gehaald? In een paar minuten al. Woe! Oké, nu moet ik deze niet hebben. Oké, jongens. Dit gaat hard worden. Wat ga ik nu als eerste buiten smijten? Ik zal deze niet droppen. Bye bye, lady. Oh, not. Oké. Yeah, crowbar. I need you. En nu... Hey. Ik kan nog niet naar beneden jumpen. Ik zal dit hier dan droppen. En meer boxen plaatsen. Twee boxen zijn wel genoeg, denk ik. Ja, twee boxen zijn genoeg. Crowbar, I need you. Ik heb niks misdaan, maar ik heb je sowieso nodig. Oké. Jongens. Mijn neighbor wordt nu de slachtoffer. Oké. Oké, guys. It's time. Let's go. Let's try to do this now.
Laat maar, hij heeft me gezien. Ik heb je nodig misschien. Of ja, de crowbar. De crowbar. Oké, ik haal je Hello Neighbor. Waarom ben ik steeds een slachtoffer? En als ik de deur ga proberen openen, gaat hij daar steeds staan? Ik ben de bodyguard van de deur. Jij mag niet zien wat mijn geheim is. Dat ga ik zo meteen ontdekken. Oh ja, ik ga het zo meteen ontdekken, zijn geheim. Ik ga het ontdekken. Of toch niet? Of toch niet? You stupid retard. Jij bent zo'n retard. Laat me naar die deur gaan, nu. Oké, ik ga naar buiten. Wat zullen we nu doen? Yes, jongens. Dit is onze kans nu. Wij zijn gered. Let's do this now. Yeah! Woe, we zijn er. Ben je er klaar voor om zijn geheim te ontdekken? Zeker weten? Ja? Laat het maar doen! Yeah! Yes! Woe! Is dit hier? Daar is er ook nog een deur. Hij was aan het huilen omdat iemand hem heeft gekild. Jongens, ongelooflijk, we hebben het gehaald. Yeah! Oké. Moeten hem rustig krijgen. Of we hebben de key nodig om dit te openen. Nee, het zal niet zijn, want... Yeah! Geef me de 5, jongens. We hebben het gehaald. Dit is echt fantastisch. Kunnen jullie dit geloven? Als jullie Hello Neighbor gaan kopen, dan moeten jullie dus zeker vast deze video zeker 7 keer bekijken om te weten wat je hierin moet doen. Jongens, vertrouw me. Dit is echt super cool voor vandaag. En wie ziet nu het slachtoffer Neighbor? Haha. Ik was het niet. Jij was het. Jij was aan het huilen. Jij was het slachtoffer. En waarom was het bij jouw huis eventjes donker? Dat vraag ik me nog af. En waarom, toen ik bij die deur kwam, waarom was het licht? Oh, ik denk nog, dat was het geschiedenis van hem. Hoe zal het zijn met hem daar? Is hij daar nu ook aan het huilen omdat ik er ben? Oké, jongens, deze video dus zeker vast liken en ons abonneren. Hebben jullie nog meer ideeën? Welke games we kunnen spelen, dat gaan we dus zeker en vast doen. En tot de volgende keer. Ciao, bye bye. Hey, Hello Neighbor. Nu ben je aan het huilen, hè? Doei, jij ook. Ik ga naar het andere stad.